Om als presentator van Omroep Friesland goed verslag te doen van een kuiertocht. Moet je eerst zelfs een kuierder worden. Roelof Lausma ried het om ta om verslag te doen van de ultieme marathon in de elementen. De Rijn. De hitte. En de kjeld. Dit alles voor het grootste Frieske evenement in Fjouwerier. De slachten. Ik ben er klaar voor. Doe nog eens even normaal, jongen, hé. Ponk, die weer precies hier.